was really nice place. It was pretty cold. We stayed for like 2 weeks straight without even like having like a one day rest. Kiri won the title, so to me that's really amazing. He is being really pushing to have this like only five years, and having him winning this today is like something that is really special. Kiri, wereldkampioen. Hoe voelt dat? Sowieso, het voelt echt gewoon niet normaal, weet je. En ja, dit was mijn droom sinds ik was 6 jaar oud of zo. Ik wou altijd 1 keer dit worden en bam, vandaag ben ik het en ben echt blij ermee. Ja. Hoe komt het dat het je nu gelukt is, denk je? Ja, na al die jaren in deze sportprof, weet je, de niveau is zo hoog, dus je kan verliezen met met iedereen kun je verliezen. Maar in mijn hoofd heb ik altijd gezegd, ik moet dit doen dit jaar, want het gaat zo lang duren. Dus bam, ik ben echt blij. Echt niet normaal. Al 16 jaar al surf ik. Sinds mijn 5 jaar oud surf ik. Dit is mijn passie, dit is mijn alles. Windsurf. Nu ben je wereldkampioen. Wat is er nog meer? Wat kunnen we nog meer van je verwachten? Sowieso. Ik ga nu, ja, sowieso ben ik een groot voorbeeld nu voor het hele eiland. Dus ik ga proberen kleine jongeren in de sport van windsurf te krijgen. Of gewoon in de goede richting. Dat is mijn doel en dat ga ik doen. En volgend jaar wil ik sowieso nog een keer weer kampioen voor meer jaren en ik ga er hard voor werken. Super. Het is weer een goede prestatie geweest voor mij en het voelt gewoon goed. Nou, fantastisch. Ik leef met alle windsurfers mee al heel veel jaren. En ik ben natuurlijk super trots nu op Amado dat hij als jongste deelnemer in de Professional Tour al zo hoog gescoord kan hebben. Ik heb dagenlang op Sorbonne gebivakkeerd en s'avonds met de auto ligt te knipperen van kom nou eens van het water af. Totdat hij een jaar of 13 was en dan kon je hem alleen laten en dan maar heel veel uren. Vroeger, mijn man en ik hebben elkaar eigenlijk leren kennen door windsurfen, maar sinds we op Bonaire kwamen wonen 20 jaar geleden nooit meer gedaan. En in 2003 zagen we de PWA hier op Bonaire en hij was een mannetje van 7 en hij zag dat en hij zei ik wil dit proberen. En we hebben een plankje gehuurd en weg was hij en sindsdien verkocht aan de sport. Di parte da me boa noite. Bien especial na Kiri e também Amado Frisbee. Die party, die Cobiano. Wij zijn heel blij met de prestatie van Kiri en ook Amado. Dus wij als overheid, we gaan meer, laten we zeggen, input doen voor deze jongens. Want het is gebleken dat wij als Bonaire, we kunnen heel veel dingen samen bereiken. Dus wij zijn heel blij. Hartstikke fijn dat jullie ook hier zijn, want dit geeft ons dus de moed om door te gaan met sport op Bonaire. Want het is heel gezellig dat vanavond iedereen hier zijn gekomen om de jongens te feliciteren. Dus dat is hartstikke goed. I think
because we have like so much love for what we are doing, and I think when Kiri won the title, and then Tonki became 4th overall, I became 8th, Joop became 9, then Amado won the youth title, so that's something really special to us, and it just shows people that when you love something, you really gonna have it. So that's what we are doing. Dream big. Dream big.